Elke dag wil je gewoon weer een stukje beter te worden en een stukje scherper worden gezet. Ik wil gewoon dit jaar weer beter worden als het jaar daarvoor. Als je elke ochtend wakker wordt en dat je weer een stap verder zet. Eigenlijk sta ik 's ochtends op om echt een betere schaatser te worden. One of my lifelong dreams is to go to the Olympics. Dat je 60 aan het uur op een bocht afkomt, dat is een gaaf gevoel. Mijn grootste kick zit er gewoon in om die jongens beter te maken. Ja, alles was raak, maar het ging gewoon super makkelijk. Als je in goede vorm verkeert, dan is alles leuk, gaat alles makkelijk. En zo wil je eigenlijk altijd schaatsen. En ik heb het idee dat ik wel lekker op weg ben. I suppose when I'm skating, it is a kind of joy. I think ice skating is very zen, but at the same time, being a sprinter, you have to be a little bit wild and very, very hungry. Je stelt jezelf bepaalde doelen en die doelen die zijn realistisch en onrealistisch. Maar het mooiste vind ik dan als je helemaal tot jezelf komt. Dat waarom was die wedstrijd ook zo mooi? Ik was helemaal alleen. Er was niemand. Ik had geen rondebord, geen coach op het ijs. Er waren wat mensen aan de kant die schreeuwden. Maar dat vind ik dan helemaal niet erg. Want de voldoening na zo'n wedstrijd is net zo groot. Ja, ik wist dat ik gewoon een goede rit had gereden. En toen ik 35-1 zag staan, dacht ik van nou, dat zit wel goed. Ja, een blijdschap dat ik twee keer op het podium in de World Cup zou staan. Dat ik het gehaald had en dat het ook echt een afsluiting van het seizoen was van gaaf, ik ga naar het WK in Insel. En ik merkte onderweg dat het ontzettend goed ging. Heel makkelijk en zo ontzettend snel ging. En dan zie je ook de finish en dan zie je dat je 34-86 hebt gereden. Echt een fantastisch gevoel, zeg maar, van oh ja, ik heb hem, weet je wel, dit is hem. Ja, na het EK dat ik zilver en brons haalde, begon het zo te kriebelen. Ja, ik wou zo graag naar dat WK om eens te kijken hoe het ervoor stond. En wat gewoon gaaf is, dat de jongens ervoor gewoon voor willen gaan. En dat er gewoon echt een klik is.